Nou, dat gaat allemaal vreselijk spannend worden. Drie kandidaten zijn geweest en er staat de vierde klaar, de laatste voor vanavond. Dat is de pianist Peter Beets. Hij is nog maar 17 jaar en zit in het laatste jaar van het Atheneum. Toen hij 6 jaar oud was, kreeg hij zeg maar verplicht pianoles, want zijn moeder is pianolerares. Hoewel hij altijd klassieke les heeft gehad, wil hij nu toch de jazzkant op. En dat wordt hem eigenlijk weer ingegeven door zijn vader. Want de jazz, zegt hij tegen me, dat is eigenlijk de minst beperkte muziek. Alleen de akkoorden liggen vast en verder kun je muzikaal gezien eigenlijk doen wat je wilt. Nou, dat laatste, dat praktiseert hij zeer veel. Samen met zijn twee broers en met een vriend in hun band, de Beets Brothers. Dat gaat uitermate goed en hij hoopt met hen in de toekomst grote naam te maken. Nou, dames en heren, zoals ik altijd iets bij me heb dat me geluk moet brengen, zo heeft Peter Beets zijn pet op, omdat die pet hem geluk moet brengen. Want hij is hier vandaag zonder de Beets Brothers, maar wel met de Sky Masters. Hier is Peter Beets.
U en ik staan voor een van de hoogtepunten van deze avond. De bekendmaking van de winnaar van de Swing Award 1988. En u weet zich wellicht te herinneren dat in de drie voorgaande jaren de winnaars zijn geweest. Pianist Robert-Jan Vermeulen, trompetist Jarmo Hoogendijk en de vibrafonist Frits Landersbergen. Meedoen aan een finale als deze is natuurlijk fantastisch. Maar zo'n finale winnen, dat is natuurlijk nog veel fantastischer. Want dat betekent dat je dan een geweldige prijs ten deel valt. Een geldbedrag ter waarde van 10.000 gulden. Plus een heel vergaande ondersteuning van de carrière van de winnaar. Wie gaan het worden? Ik roep ze allemaal op het toneel. In de eerste plaats gaan dat worden Jaap Schoneveld en Marcel Reis met hun quintet. Bassist Stefan Lievestro. Monique Bakker. Of gaat dat worden Peter Beets? Nou, dat zijn de vier genomineerden en u zult begrijpen, bij hen, maar ook bij mij hoor, stijgt de spanning ten top. We willen allemaal weten wie het is geworden. De jury heeft zich daar heel consciëntieus mee bezig gehouden. Ze hebben er, weet ik al, een zeer moeilijke taak aan gehad, maar dat heeft hij uit hun optredens ook al wel begrepen. Ik roep graag hier op het podium de voorzitter van de zevenkoppige jury, de heer Ton Funke-Kuper. Aan u de taak om het bekend te maken. En dat is vanavond een verschrikkelijk moeilijke. U weet hoe het gegaan is. U hebt het in het programma kunnen lezen. Een scoutingteam onder leiding van Robbie Powels heeft het land afgestroopt naar toptalent. Zij bezochten daartoe vele jazzfestivals. En de jury zou het op prijs stellen als u het met een donderend applaus met de jury eens was dat vanavond dat scoutingteam weer erin geslaagd is om absoluut toptalent hier in het Concertgebouw op het podium te brengen. De jury, bestaande uit Hans van der Kolk, Herman Schoonerwald, Robbie Powels, Robbie Agerbeek, Rijn de Graaf en Jan Harts, en ondergetekende als voorzitter, heeft een hele moeilijke taak gehad. Het probleem waarmee de jury dan zit is dat er kan maar één prijs zijn. Geen twee, geen tweede, geen derde, geen vierde. Eén prijs. De kandidaten werden beoordeeld bij hun optreden op de mate van swing, muzikaliteit, instrumentbeheersing en presentatie. Ook hun houding tegenover het publiek speelt daarbij een belangrijke rol, want zonder publiek zou er geen jazzmuziek zijn zoals het er nu is. U speelt daarbij een hele belangrijke rol. De combinatie wordt dan ook nog beoordeeld op arrangementen, klankbalans en solistische prestaties. En nu is dan het moment aangebroken om bekend te maken wie in een bijna foto-finish overwinning Swing Award 1988 heeft gewonnen. En dat is Peter Beets. Ik zou, dames en heren, ik zou nu heel graag op het podium uitnodigen de heer Wallis de Vries. Dames en heren, zoveel talent, dat is hier in het Concertgebouw toch een fantastisch gebeuren. Het was echt een swing night. Petje af. Het is niet makkelijk geweest.
vele voorrondes. Begonnen in de AVRO-studio aan de Schravenlandseweg in Hilversum. En vanavond de genomineerde hier in het Concertgebouw in Amsterdam. Wij dachten, het is een goede gedachte hen alle daarmee te eren. Allereerst natuurlijk de winnaar van vanavond, Peter Beets, maar ook alle andere genomineerden. Het is voor mij een eer en genoegen om aan dit talent hier vanavond de 4 metronomen met inscriptie uit te reiken. En ik hoop dat die nog lang de maat van hun succes zullen aangeven. We zullen ongetwijfeld nog veel van hun horen en zien. Heel veel succes en dank u wel.